Wie lang heb je hierover gedaan? Ja, daar heb ik toch wel een aantal weken over gedaan, ja. Ik heb het ook al eens opgemetseld en eigenlijk met mijn zoon samen gaan rechtgezet. En hoe lang staat dit er nog? Het zal nu een jaar of 10 staan, ja. Dat ook, dat paard heb ik ook gemaakt. Dat heb ik nog geleerd vroeger op de school, heb ik dat nog van metgekregen. Ik vroeger aan het leren worden, een stukje door. Heb je dat toen gemaakt? Ja, op school? Ja, op school nog. Dus, Ja, tenminste, dat heb ik geleerd mallen maken, laten we het zo zeggen. En naderhand ben ik dat dan niet toen zo gaan doen. Oké, dus je hebt dat niet op school gemaakt, deze specifieke, maar dat heb je later gemaakt. Dat heb ik later gemaakt, ja. Maar die mal die heb je wel op school gemaakt? Nee. Of dat heb je geleerd? Dat heb ik toch geleerd, ja, van de leraar, ja. Wanneer wist je dat je stukken doorgroeid werden? Dan wist ik wie ik van de school afkwam en ik werk in het zoeken was. En een jong van mij zag, heb ze geen zin om bij mij mee te gaan. En die was stukken door. En dan ook stukken door als bedrijf. En zo ben ik erin gerold. En dat is echt mijn hobby en ook mijn vak geworden. Altijd met veel plezier gedaan? Altijd. Ik heb altijd gezegd, als ik een dag zonder plezier naar het werk moet gaan, dan kan ik me graag eens zoeken. En wat is er zo leuk aan stukken door? Want stukken door is enorm hard werken. Nou, de maak iets, de lees iets in van daar blijft je druk van dich, van wat ze gedaan hebben. De kind, ja. Ik ben opgeklommen tot meester stucadoor en ja, ik koos iets maken wat kost blijven. En het druk is het dat de mensen zeggen, als ze stukken door geweest is, dat is een begrip hè, Ja, dan is eigenlijk het hoes kloor hè. Dus nou, de schilderen kreeg ja, oké, maar dat is eigenlijk het laatste rauwe werk wat er gedaan moet worden. Dan is eigenlijk, voor veel mensen is dan het hoes af. Ja, dus, en is het aangekleed. Ja, juist. Ja. Ja, en dat leert ze dan ook achter. Hè. Ja, en je hebt natuurlijk ook gezien wie door de jaren heen de trends zich allemaal hebben afgewisseld. Hè? Oh ja. Vroeger had je dat met, wie hoort dat nog weer eens? Spachtelpoets of wie hoort dat? Dat grove. Ja, spachtelpoets en kraspleister. Ah ja, kraspleister, ja. Daar gingen ze met z'n meer zo'n herk of zo'n kaam gingen ze er doorheen. Ja. Eerst op de goede tijd moesten ze dat kunnen maken, want het moest ook dreugen, anders moesten ze 's nachts werken. En als het tegen een keer te hel wordt, dan ging het niet meer. En dat is ook, waar die platen van maakt, dat was ook kraspoets. Oh, daar stiert ze gaan niet bij stil, maar als je erover nadenkt, dan... Dus je hebt van de 's nachts stond een stukje door, hè? Ja. Maar dat deed ze dan met plezier, want ja, er kwam, de ontstingen iets, hè. Ja. Is het er nog niet alleen maar saaier geworden, het stukje doorswerk? Want tegenwoordig is het ook heel strak. Ja. Of fijn schoolwerk, wie ze het noemen. Met zo'n klein kurreltje erin. Ja. Maar nee, er zit er nog al genoeg variatie in. Maar ja, er zijn bekend geen stukje doors meer, dat is het probleem. Er wordt alleen nog maar... wacht, er loopt nog iemand rond. Gefillerd. Oh, dat is al de vrouw. Want je doet een hoofd, je ziet de kunstzinnige, creatieve man. Wat zien de hobby's van de vrouw? Lezen en breien. Ah, en dat speelt zich vooral binnen af, denk ik. Ja. Ja. Maar ja, hier heb je ook nog wel gehad. Hier heb ik een hoop oud zuren en maar ja, het is moeilijk te zien, allemaal oud gereedschap. Wat dan weggegooid wordt. Hier gaat van die, was het grazen af mee, de vreugde van die zichten. Oké, ja. En oude hamers en bielen en... Dat heb ik hier... Een oude trap die langs de weg loopt, heb ik weer gemaakt tot er nu wordt. Van die dingetjes, hè. Zo blijf ik wel een beetje bezig. Dan zit je ergens gaan liggen en dan denk je van, daar zit nog leven in. Daar ken ik nog het met. En daar kan ik nog weer het van maken, ja. Klopt, nu peutjes stronger gemaakt en is weer bij nu. Een prachtige stevige trap. En dat in een tijd waar eigenlijk vooral dingen weggegooid weer, hè? Daar heb ik een hekel aan. Door dus scheren zo gaat opknappen. Ja, ik denk dat veel mensen door nog iets van
Ja, van kunnen leren, gooi het niet zomaar weg. Ja, dat klopt. Ik vind het echt geweldig wat je met dat vakwerkhoes-idee... Heb je dat? Ja, hier ben ik begonnen met het eerst te proberen van wat kan ik ervan maken. Nou, dus ging allemaal vol, dus daar ben ik strak begonnen. Maar dat was me te strak en dan ben ik steeds grover gegaan. En toen aan de kant, toen ben ik nog figuurtjes erin gaan maken met van die, ja, net of er noesten in zitten. Dan gaat streepjes, zo, net of hoe die werken in elkaar zijn gemaakt. Oh, laten we eens even kijken, waar heb je een noest gemaakt? Ja, een stuk bijvoorbeeld zo'n puntje uit. Ah, zo, ja. Maar aan de achterkant is het gans grof. Als we aan de achterkant gaan kijken, dan is het... Ja, waarom Nou, niet? daar heb ik de laatste gemaakt, daar ben ik nog grover gegaan. Of het zo hout is, wat doet de boskump. Wacht, laten we ook even voor gaan. Hé, wat zit er hier? Oh, dat heb ik in Zuid-Spanje metgebracht. Spinnenwebben, ja. Die is nog goed. Kan ze even poetsen met de rangers van. Ja, die gewoon, dat is een keer gans vol, hè. Dat was een leuke vakantie. Ja, Ja? dat was wat Tenerife of Mallorca, dat weet ik niet meer. Dat, een van die eilanden worden. Dat was wel leuk toen nog. Ja. Kreeg ze dat bij een hoes? Nu niet meer. Toen ging dat allemaal, pakte zich dat Pak ze gewoon dat in. onder de arm en dan in het kastje van de... Precies, ja. Zo ging dat. Ja, tegenwoordig moest ze door... Oh jee. Als er een Ja, punt, het zat- nee, dat- punt aan zit, dan hebben ze tegelijk. Ja. Afgezien van het feit dat alle toeters en bellen afgewonnen Ja, ja. als ze door het peursje moest. Oh jee, nee, dat wordt toen allemaal nog niet. En veel geld meebetalen natuurlijk als Nou. ze gaat mee was. Ik vind het echt fantastisch. Vakwerk. Daarom noemen ze het Ja. vakwerk. Ja, dat klopt. Hey, en dat mienkerkje? Dat heb Want ik... je hebt niks met de mine Nee, ik had gedaan. niks met de mine, maar dat smeten ze ook weg. Dat moesten ze weg. Op de berg heeft dat gestangen. Aan de welput. En dat moest op een gegeven moment weg. En toen sprak ik met de mens. Ja, ik zeg, dat zal ik wel regelen. En toen samen met de buurman van hem hebben we het hierher geduwd. En dat leeft nog aan alles. Over de weg hierher. En mijn zoon daar waren een beetje sporen aan het werken. En heb ik een paar van die railsjes metgebracht. En daar hebben we hem opgezet. Railskus en dan douwen? Nee. Nee? Gewoon over de weg. Oh, Hier en daar de weg een beetje kapot. Maar. dan zullen de mensen wel gekeken hebben, denk ik. Ja. Maar hij leeft nog. Hij wordt gans. Hey, maar alles is eetbaar. Ja, dat is allemaal leerbaar. Dat heb ik gisteren nog. Kan ik wel gaan die van afsnieten als je wilt. Ik zou zeggen, we willen aan die hebben toe. Die is steeds schoon. Hè. Dat heb ik gisteren ook nog flink aan hoed gedeeld. Dan zeg ik ga net tegen. Nee. Als je genoeg hebt. Ja, die is steeds zat. Hè. Dus ik heb op de hele weg nog in een grote tuin. Zien dat ook eetbare bloemen? Oh nee. Nee? Nee. Nou, die doen ze tegenwoordig. Doen ze die eetbare viooltjes doen ze ook dug in de slaai, hè? Ook als Heb ik wel eens garnering op... televisie, maar of dat die zijn, dat weet ik niet. Oké. Of die gewoon niet op de tuin. Heb je die gewoon ertussen gezet voor de kleur? Ja, die hebben zich eigenlijk zelf gezet, laat ik zo zeggen. En dat zit ze goed, want die open pleintje ook, dat was niet de bedoeling. Maar dan moet straks de boomken hier, wat dan is, die moet straks hier komen te staan, maar nu heeft zich ook al aan die gezeten. Want die, Komt ze ook niet er een dag tegen? Andivie tussen de tegels. nee, kan zo van de stoep af eten. Nog groeit genoeg. Ja, nee, maar door dat wel, ja. Net zei je van hier aan de achterkant. Ja. Is het ook wat beter. Is het gans grof hebben we die gemaakt en dat vond ik het mooiste. Dan moesten we eigenlijk van een beetje afstand kunnen zien. Dus hier zit je geëindigd. Nu ben ik geëindigd, ja. Inderdaad. En een stukje door die eigenlijk zijn werkroute laat zien als holt. Ja, als houtje. En dan hoor. kan ze ook nog... Oh ja, Ja, kan ze dat- fijn rondlopen. Ik ken een hondje hoor. Leuk uur. Zijn er nog dingen die je nog uit wilt proberen? Nee, want dan kom ik te krabben dit hier te zitten. En ik heb nog zoveel werk op de hele week liggen ook. Dan moet ik nog bestrating maken. Oh. Dat is van een huis van een zoon van mij. En daar ben ik ook altijd nog bezig. En daar ligt nog wel, ja, en zoveel tuinen zie je. Dus
Daar staat dan nog genoeg aan de Ivy. Oh, dus je ziet echt bij de zoons ook nog in het knutselen. Hoeveel ja. kinderen heb je? 2. Twee. Een dochter en een zoon, ja. Maar, ja? Allebei zijn ze nog hier. Hij heeft wel een hoestel liggen, maar hij zit nog altijd hier. Wat toes? Hij heeft het aan drinken, ja. Ja. Maar in deze tijd... Maar het is ook gezellig, want ik kan even over het werk praten. Hij zit ook in de boe, hij is een goede timmerman. En dan, ja, aldag blijft er ook wel weer wat, want dat er weer gaat gebeuren op die werken. Ja, en je spreekt dezelfde taal, hè? Als Ja, het, juist. als het over de mouw gaat. Dus, maar ja, dat ken ik met mijn dochter ook. Dat is er nog 2 handen bij in de boe. Ja? Die deed ook alles midden in de tuin, dat vindt hij ook geweldig. Maar daar moet de zoon van weer niks van hebben. Ja, maar dat helpt toch weer met andere dingen, hè? Oh ja, Die heeft me toch dat Mienkerk gedouwd heen naartoe. Oh nee, dat heb ik met een buurman gedaan, Oh. of tenminste in het dek.